Ze komen met bussen vol en hoe spelen de stad? Met hielper ambachtsman Tide Stalman heb ik door de Japanse invasie van die stad. Nou, leuk, zo'n ze, maar ze moeten net al zijn werk kopiëren. Regionale econoom Klaas van den Berg die leidt uit weer om de discussie hoe de Cape toch nog altijd zo heftig is in Friesland. Goeie, dit is Bient op de dag dat zelfs de eeuwige optimist Henk de Jong het net meer zitten zocht bij Cambuur. Dan is het eindsignaal van Dennis Higler daar en is Cambuur Leeuwarden toch nog kampioen geworden van de Jupiler League. Mooi jongen, die meesten helemaal gek. Hier hebben we voor die Cambuur, hoppa! Daar komt hij! En massaal Henk de Jong wordt nu aangegeven vanaf de tribune om de trainer een hart onder de riem te steken. Wat een steltje slapjanissen bij elkaar zijn we met z'n allen. En er zijn een aantal die spelen op zijn boerenfluitjes. Die denken dat ze voor FC Boerenpummel spelen of zo. En kijk naar het gezicht van Henk de Jong. Dat spreekt boekdelen. Ja, de rise and fall van een ster. Ja. Zo is het verzezegeerd. Dat is de man die Cambuur echt vanaf het begin altijd in de gaten houden heeft. Zeker ik maar Henk de Jong. Ja. Daar viel dus dit wel aankomen, of Ja, niet? ik viel hem aankomen. Het begon eigenlijk al met de wedstrijd in AZ in Alkmaar. Werd een werkelijk al de belabberdste eerste helft al leverde waar terug de spelers. En werd hij in de rest maar wat smieten had. Ik denk dat het wetter was. Ja, ik geloof dat het wetter west had. Dat had hij bij Harkemaarse Boys ik wel eens die natuurlijk weer. Het is wel een woordpiekje, hè. Maar toen hier is al, toen voelde het werd moedeloos ik wel eens even. Dat heb ik eigenlijk nog nooit bij Henk gehad. Nou ja, en al een week bij Grains, toen hier ik echt het idee dit hard op. Dit kind Hoe is dit zin of zo? Ja, dat is. Ik moest even wachten. Ik moest dat interview terugspelen van daar naar jou. Ik moest even wachten. Hij ziet het bij me. Dan krijg je wat off the record praat, zoals je dat wel eens hebben. En toen dacht ik. Ja, toen voelde het werd moedeloos, net tevreden, net meer het idee aan van ik krijg er geen grip meer op. Dat hield toen heel sterk, dat bij hem spelen. Mm-hmm. En toen ben ik justermiddag nog eventjes naar de beloftes gegaan. Die speelden justermiddag om 12 uur in Heracles. En dan heb ik de tweede helft van die wedstrijd bij hem staan in de spelerstunnel. En wie amper een gesprek mogelijk. En hij hoopt dat al. En ik zei, hoe is het eigenlijk, Marty? En toen zei hij, sorry voor het woord, kut. Dat was het enige wat hij zei. En toen dacht ik, dit zit net lekker. Het is een gevoelsmens. Ik denk, er gebeurt wat. Ja. Ik viel het ook om. Ja, nou, dat gebeurde dan ook. Dan maakt het bekend. En dan zei hij dit op de persconferentie. Alleen ik zei de laatste wedstrijd een aantal keer dat ik dacht, het geloof je het voort. En ik zit er zelf ook 14 maanden in. Hè, dus dan best ik 14 maanden om te proberen om dat te verhoren. Ja, toen werd ik vannacht wekker. Ik denk, nee, dat krijg ik nou op dit moment net meer voorkwam. Want je zit er zelf ook al zo lang in. Ja, dan kan je maar één ding doen en dat is voor de club zeggen ze nee. Dit is het moment om te stapje. Is het voor de club of is het ook van hemzelf? Ja, ik denk het over dat hij er weer iets spreekt dat het van hemzelf is. En ik krijg wel de indruk dat de club echt verrast is. Ik mag ook eerlijk zeggen dat de club altijd naar Boetenta achter hem steenbleun is. Wat er intern precies bepraat wordt, dat ze heel kritisch naar kort afwezen. Dat je het in een topsportklimaat. Maar ik heb nooit de indruk dat ze hem vallen laten hebben. Nog de directie, nog het bestuur, nog de supporters. Maar die stieren nek achter hem. Hij stiert net ter discussie. Dus ik denk wel dat het echt bij hemzelf uitkomt, ja. Ja. Maar we hebben het verhaal Sjoen en Sander van der Heijden die het wat moest. Ja. Heeft dat nog effect van dit? Ja, dat zit hem nog wel heeg. Want daar had hij Snijn ik nog wel wat van zijn. Nou, dat had hij nooit begrepen. En Sander en hij wie in Maarten, dat maakt het professioneel gezien nog een tikkie gecompliceerder natuurlijk. Maar het hier voor hem net hoeven. Het bestuur had er oren accenten aanlezen wollen in training en de manier van spelen. Hij wie het er net maar eens. Dus dat zou maar hem uitspelen kunnen. Hoewel, je moet wel zeggen, 4 april vorig jaar toen hadden ze de laatste overwinning in Go Ahead Eagles. Ja. Die toen de degradant van de Eredivisie. Toen hadden ze helemaal niks meer wonnen tot 14 dagen voor de winterstop. Toen wonnen ze eindelijk een wedstrijd bij verrassing van NEC en de wedstrijd erop van Excelsior. Dan denk ik, oké, maar jongens, dat weer lang. Ja. En dan dat fret aan een groep, dat fret aan een trainer, dat fret aan alles. En daar komt bij dat alle pech die een ploeg hebben kennen had, die het kan weer horen. Plus het feit dat de kwaliteit aanmerkelijk minder weer als wat ze de 2 jaar ervoor hadden. Ja.
mag ik even goed uitpakken. En dit is echt zo'n hier dat echt alles, maar dan ik alles verkeerd gaat. En dan houdt het een keer op, dan is de band gebroken, dan brekt het. En ik denk dat maar kies zo'n verhaal ook Betje Big Leagues ik nog wel een mooi spelen hè? Nou ja, ook Betje de band van als een stekker natuurlijk. Hij heeft het op het les bezocht om ook Betje het in te houden. En dan gaat hij, hoe is het mogelijk naar Willem II? Ja. Dat is een dubbele dreun. Hè? En dan krijg je toch wel iets, je bent ook wel mee. Dat ik oh jongens, het brekt me aan alle kanten bij de hand om te houden. Ja, want is het, denk je dat hij het professioneel net met Koe als trainer? Nou, ik vind dat als dit, zoals het nou naar boeten gepresenteerd wordt, als dat het is, dan vind ik het uitermate professioneel van hem. Want dan zei hij van, ik krijg die groep net meer, Safir, dat ze voor mij op die manier nog succes hebben gekend. Dus ik dacht Cambuur te kwart. Nou, dan vind ik het een dappere beslissing om te zeggen van, ik hou ermee op. Want hij had altijd zo, jongens, ik kan het ophouden. Want ik heb een hypotheek in Ben, en jouw Ben, en die mag ik eens kwalen. Weer heel eerlijk wie dat, ja. Dat wie heel eerlijk van hem. Maar dat, nou ja, en daar stapt hij nou overheen. Ja. Want die situatie is net verloren. Nee. Dus ik vind het heel professioneel. Als het zo onvielt, ja, dan kun je het echt met 100% brengen. Nee. Dan moet je ophouden. Ja. Wat, als er een kopkeboppen hing je kist, hè? Boppen die jaren dat hij bij Cambuur was, wat heeft hij budgetten voor die? Ja, hij is uitermate succesvol. Het is, ik weet het moment nog dat hij bij Harkema's Boys waar Hellewaard, Pieter Spinder en Alex Pama, die hebben op een wat neerzige man die jong bij elkaar in het hok zitten in Harkema. Toen kwam Henk de Jong als assistent van Alfons Arts. Arts is er op 12 hele maand voor het einde van het seizoen eruit zetten. En toen het Henk het toenam. Hij die exact, maar dan exact wat hij doen moest. Hij bracht wat verhoringsoren. Hij begon mijn oren keeper. Hij zette een inhuis erin. En hij kreeg de boel aan de gang. En hij alle machtig soort mazzel mooi. Want hoe is het mogelijk? Dat scenario. Maar dan hier dit mooi. En toen gebeurde er wat in Ljout. En toen weer die sliepende leeuw had hij wekker maken. Trots zijn wezen, trots goed hij is. Het is natuurlijk een fantastische, enthousiasmerende man. Ja, echt een supertrainer weer voor Cambuur. Maar heeft die Cambuur zelf ook wel wat sympathieker maken? Ja. Naar de Boetenbrood? Ja, hij heeft Cambuur absoluut op een kaart zetten in Nederland. Als sympathieke club. Vroeger hier is Heerenveen een protte neemt als je nou fan bent van Ajax. Wat is dan de tweede club waar je fan van bent? Waar je heel vaak Heerenveen neemt. Hield hij het vaker in de 2 jaar waar het Cambuur neemt. Toch Henk de Jong. Ja. Toch zijn manier van voetballen, toch zijn manier van presenteren in de media. Het is een super ambassadeur voor Cambuur West. Ja. Nou, er komt vast wel een nieuwe clip. Club, daar wil hij zelf nog net toen uitdenken. Nee, ik heb hem een keer gevraagd, had hij gesolliciteerd hier bij Grains. Toen werd hij lullig op me. Ik vind dat heel normaal. Ja. Als je trein heel hier bij een club zitten en je zoen is om je heen en zeggen, dat is een club die heeft meer mogelijkheden. Hij is 50, hij heeft let's in trainersdiploma hellen. Hij mag ik verder. Ja. Nou, dan is het logisch dat hij solliciteerde bij Grains. Doe weer die nou lullig op me? Nou, misschien laat de brieven nou, ik weet het. Ja, je weet het net. Nog even kwart, Geert, want waar moet ik weer verder? Maar ja, die ploeg en die club moet verder. Ja. Er staan nou assistent voor. Bloot dat zo? Of komt er weer een nieuwe man? Nou ja, er moet een nieuwe man komen. Het gaat eerst bij de assistenten. Ach, dochter eigenlijk net zo verschrikkelijk vallen. Cambuur heeft dit seizoen alles, maar dan ik alles zien wat ze zien kennen. Deze giftbeker moet leeg. Ik vrees voor het ergste scenario. Wie trekt voor de groep stiert. Dit kan net een soort van een nieuwe effect. Nee. Ik verwacht je ik leer net in dat soort schok-effecten. Okay. Werkt totaal net. Is in de praktijk bewezen. Oké, nou ja, spieter genoeg de positiviteit van Henk de Jong, die kind is net mooi om. Nee, en ik ben echt zo'n optimist, maar als ik ging een beetje achterover in de touw. Nou, nou we nemen hartstikke van hem, maar we zullen hem zeker wel. Ja, jongen, hij is net alleen. Hij is net verstoren. Kom op. Oké, bedankt Geert. Ja, dadelijk dan zorgen wij direct in het programma nog even in de keuken van 2 Frieske vloggers. Nou, het heeft niks meer eten te krijgen bij mensen die het filmpjes maken. En dit zijn 2 vrouwen die jou uw make-up tips. Ik weet niet of wie van u er wat aan heeft. Nee, we krijgen wel in de make-up zitten, maar dat is echt een uitzondering. Ja, de Keepsnij, daar zullen we het nou over hebben. Want in heel tijd meer gemeenten is dat een Pieneholle dossier. Gewoon winkelje die willen iepenwijs op snijden op wat te komen. Dat klanten naar oren plakken gaan, werd dat wolk in. Nou, dan ben ik ondernemers die zeggen van nee, wij willen toch echt die snijdsrest hebben. En die 24 uur economie, dat willen wij net. Nou, in dit extra deel speelt die discussie nou echt volop. En in kwarten hakt de gemeente daar de knoop tro. En Klaas van den Berg, welkom. Je bent regionaal econoom. We hebben je vregen om een beetje als een helikopter de boppen te heen. Ja. Want het is precair, hè? Als je het over snijdsrest hebben in bepaalde gemeenten. De sneuvel dan wel eens in. Nou ja, het is nog steeds een discussiepunt. Ik denk dat het een achterhoedegevecht is om nog maar even in termen van het voetbal te blijven. En het baseert dus op angst. Want ja, we zitten eigenlijk in de derde revolutie, zit ik dan maar binnen de detailhandel. De internetrevolutie. Ja, en die maken het al mogelijk dat mensen 24 uur per dag, 7 dagen in de week hun inkopen kennen. En ja, de snijn wordt broekt als een belemmering om mensen, laten we zeggen, dat koopbedrag maar gaan te litten.
En eigenlijk kun je zeggen van ja, de situatie is al saf hier voor oren. Dat die Sneijder in die zin net zo vol met dat dwaarseel om dan sluiten te werken. Nee, zullen we even zien naar de situatie zoals die nou is? Daar hebben we een kaartje van. Daar kunnen we even zien. Maar je gewoon wel erop raad zit geen muziek of woorden, denk je zonder. Ja. Dit groene, dat is weer al vol. Cape Snijn binnen. Klopt. En ja, die witte stikken, dat wordt aangereerd. Daar nog net. Er is of discussie, of de sneuvelt een wethouder die het van het mooi wol of het mooi net. Ja. Maar even voor mij, hoe kan het nou dat zat in elkaar inbatst nog altijd? Nou ja, de discussie is eigenlijk al van 6 niet onderhouden. Toen is eigenlijk de liberalisering in werking getreden. Toen had het Peerse kabinet gezegd van jongens, wij willen ons daar eigenlijk net meer mee bemoeien als oerheid. Wij vinden dat de snijden, dat moeten we dan maar zo vol mogelijk vrijlaten. Nou, daar werd toen politiek net genoeg draagvlak voor. Toen we uitkwamen op 12 Cape snijden. Maar ze zijn ik nog van toeristische kernen dan maar 52. Dagen in Tieriepen. Nou, hielpen bij 52 snijden in Tieriepen. Wat kreeg toen dat er al die gemeenten weer die het kernen tot toeristische kern uitroep. Want dan komen die winkels toch al in Mariepen. Dus de kristal. Het is wel erg poldering van het berg. Het is, nou ja, als de oorspronkelijke wet hebben ze 26 jaar dienen om hem überhaupt tot stand te brengen. Ja. Dus ik bedoel, waar hebben we het precies over? En eigenlijk is die discussie alleen maar teruggegaan. In 2012 werd het Joodse regering zei van nou, we willen dus er helemaal niet meer mee bemoeien. We is het bij de gemeentedelen en die moet het zelf maar uitzieken. Ja. En eigenlijk is gewoon de stelling van mij van het is net meer een zaak van de oerheid. Het is een zaak van de ondernemer zelf. Van de ondernemer zelf. Dat is CCO, hè? Ja. Dus je hebt er even verstand van. En je zou dan krijgen al, nou, het is ook maar een kwestie van tijd dat het gebeurt. Ja. Nou is er dus een discussie, die speelt nou in Tietje Extra deel. Klopt. Daar kunnen we even zien, want we zijn bij 12 ondernemers deelgang. De ene voor en de ene chin. Prima. Leuten zitten, dakken zitten, drachten zitten onder door. Maar wij maaien dat nou toch net. En wij willen wel graag eerlijk concurreren kunnen. We hebben bij mij echt principieel de keuze. Wij gaan snijden naar Tjerken en we leeuwen en daar komen we vooruit. Wol of net de winkel iepen op snij. Deze 2 ondernemers uit die Tjerkstradiel binnen het net mooi naar eens. Wij dit ondernemers in die zin 2 dagen in de week werken moeten. Dan ben we vogelvrij. Dat we in de gemeente hier zijn, dan komt de oude slavenarbeid komt weer naar voren. Ik kan meestal net dwingen om die winkelsnijs hier te dwingen. Maar ik vind aan de andere kant dat die mensen mij net dwingen moeten om mijn winkelsnijs dicht te houden, terwijl ik hem wel hier zou gaan willen. De gemeente wil graag toerisme zeker in het Tietje Extra deel promoten. Om de burgemeester onder het wetten leidt. Ja, als zij dan zeggen van de winkels gaan je tegen, dan denk ik van ja, dat die toeristen daar straks snijs willen lezen, dan is er echt niks te beleven. Als wij de toeristen krijgen, en nou ook, dan zoals bij ons op het door. Oh, je bent zondag gesloten. En dan zeg je, ja, nou dan neem ik je dat extra mee. En de mensen ben ik wel heel flexibel. Maar net gauw zeggen dat de klant het echt graag wil dat we op snijden hier binnen, want dat is net altijd zo. Een goeie vraag. Wat vinden de klanten nice? Ik vind het prima. Ik vind het prima. Ik maak daar zo nu en dan gebruik van, heel eerlijk. Ja. Snijden is een rustdag, heb ik altijd leerd. Dus dan maar het een beetje in staan houden. Het publiek is dus verdeeld. Heren? De centrale Azië is om de economische bedrijvigheid een stimulans te aan. Maar ja, als het nou straks het geval gaat dat mensen van die burger met hun griep samen in dakken of in luid binnen en daar een watskappen doen, ja, dan slaat het dus eigenlijk om heren. En ja, dat willen wij natuurlijk voorkomen. Ja, je moet kiezen van je eigen, denk ik. En in dit geval is dat voor u een rustdag op snee. Ja, de argumenten zijn helder. Ik wil een restdag. Wat zei je daarop? De argumenten zijn net verhoren. En in feite kun je zeggen van een verbod betekent dat net niet in het maai. Maar het vrijlaten betekent net dat iedereen het mat. Dus als er mensen binnen die het om bepaalde overwagens het net dwaan willen, die worden net dwongen om iets te dwaan. Maar die mag eigenlijk het net zo ver brengen dat een oor het net kan. Nee, wat is dan het probleem? Wat is zo simpel is. Ja, zo simpel is maar het. Wol die doet je winkel hebben, waar het net wel hard op dicht. Precies. Respecteer ieders mening. Precies. En je kan in vrede naast wel leven. Ja, wat is het probleem dan? Nou, het probleem is er dus ik net, maar de politiek maakt er een probleem van. De lokale politiek bedoelen? De lokale politiek maakt er een probleem van, maar ik in de gemeente van Leeuwen. Het is natuurlijk wie het hoe praat. En men vindt dat men dan toch nog een rol in spelen moet. Terwijl dat je eigenlijk constateren moet, je moet net meer als marktmeester opereren moeten. De ondernemers maken het zelf wel uit en komen zelf ook wel tot oplossingen. Ja. Dat is altijd nog zo geweest en dat zal nou ik zo wezen. Maar en toch zit deze man, maar die Albert Heijn, die zit wel, die moet zich tent dicht hebben. Alle Albert Heijn, maar ik bij u in Frans, alles hier met de smoorder ook.
Die keer wel verzinnen. Nou ja, maar even om te halen hoe moeilijk dat de gemeente daar maar wraks liet. Zij heeft dat BMW nou een voorstel voorlezen aan de RIA. Werd zo'n varianten in benomen. Ja, dat gebeurt in het extra deel. In het extra deel. Er zitten zo'n variant, daar kun je toch nooit een goede kar uit maken. Dat bestiert gewoon. Wat is nou je advies dan? Vrijletten. Alles vrijletten. Ja, maar ze eigenlijk politiek bleef ja. De ondernemers regelen. Politiek moet net meer op de stoel van de ondernemer zitten gaan. De ondernemer moet zelf bepalen wat ze hier willen. Een ondernemer is altijd nog uit om kansen te benutten. Nou wordt een deel van de ondernemers kennen die kansen net benutten. Nee. Als een ondernemer de kans net benutten wil, dan moet hij dat vooral net doen. En het is ook gewoon de klanten, die maakt het wel uit. Ze komen wel of net, toch? Precies. Scheutel. Nou ja, het is een achterhoedegevecht. Want dit gevecht, men ziet het nog uit overwagens van angst naar zekerheid. Ja. En het is een schijnzekerheid. Okay. Nou, tegen dank. Bedankt in ieder geval voor deze uitleg. Helder. Graag. Ik weet niet of de politici zeggen, maar dan weet ze het vrijlitten. Dat is het advies. Ja, maar duizenden, soms een miljoen joggers binnen vloggers. De grote idool van YouTube. Ze filmen alles en alles in en zetten dat materiaal dan op YouTube. Nou, voor een soort jongeren is dat een fulltime baan. En die smiet ik een heel soort geld op. Zeker als je zorgen uit reclame, die ze er mooi verzinnen. Nou, deze week doeken wij in de wereld van Frieske vloggers met YouTube 2 vrouwen. Ja, die van jou. Die van mij natuurlijk. Ja, die van jou ook. Ja. Zo. Kijk, moment. Ja. Ja, is dat goed? Ready? Hoi! Hoi! Welkom bij een nieuwe video van Two Women. En vandaag gaan we een nieuw onderwerp introduceren die eigenlijk ook een beetje oud is. Ik ben Willemijn van Lochem, ik ben 25 jaar en samen met mijn beste vriendin Martine heb ik een YouTube kanaal waar we video's maken over beauty en lifestyle. En dat doen we sinds 2009 en sinds 2 jaar is het ook onze fulltime baan geworden. Maar we gaan hier deze kant. Ja, dat was heel spannend. We werkten allebei als logopedist en op een gegeven moment kwam toch een beetje een keuzemoment van gaan we vol voor ons vak, logopedie, of gaan we voor onze hobby eigenlijk en daar onze fulltime baan van maken. En we kozen voor het laatste en dat pakte heel goed uit. Even kijken. Doen we meestal ook even samen, hè? We doen alles samen. Alles samen. Zie je We hebben een YouTube kanaal over beauty, dat heet Live Life Gorgeous. Daarmee ben ik begonnen in 2009. Daar maken we tutorials over hoe je mooie lipstift kunt aanbrengen. Smoky eyes voor de kerst, maar ook hoe je je haar mooi kunt krullen. Dus eigenlijk alles wat vrouwen willen weten over zichzelf mooi maken. En ons tweede kanaal, dat is Two Women. Daar hebben we een kanaal waar we video's maken over ons dagelijks leven. Dus we maken een video van vandaag, bijvoorbeeld deze reportage. Maar ook over dat ik moeder ben geworden, heb ik video's gemaakt. Dus allerlei thema's die je tegenkomt als jonge vrouw, zeg maar. Dus die 2 video's maken we. Dit is trouwens onze microfoon. Het is gewoon een iPhone, daarmee nemen we het geluid op. Het enige wat we dus nodig hebben is deze en onze camera. En daarmee maken we alle video's. Toen we net begonnen, toen was het eigenlijk veel meer praktisch, zeg maar, over make-up tips en niet veel voor ons eigen leven. En langzaam gingen we steeds meer vertellen. En nu is het op het punt dat we inderdaad eigenlijk wekelijks wel vertellen wat we gedaan hebben, hoe we ons voelen. We laten heel veel dingen eigenlijk zien. Maar dat is wel tot op zekere hoogte. Je denkt wel bij alles wat je op internet zet, wil ik dit online zetten? Is het iets wat ik wil delen? Er zijn ook dingen die we bijvoorbeeld niet delen. Martine's vriend komt niet in beeld. Ik laat ook niet alles van mijn huis zien bijvoorbeeld. Dus er zijn wel dingen die je tot op zekere hoogte deelt. Maar het is een beetje zo gegroeid en ja, het bevalt tot nu toe heel goed. We krijgen heel veel leuke reacties. Want dat is de hamvraag misschien een beetje. Zitten mensen erop te wachten? Ja, dat blijkt. Ja, dat vragen wij ons ook nog wel eens af. Maar als je dan toch ziet dat al die abonnees omhoog blijven gaan, dan denk ik toch iedere keer weer van jeetje. Mensen zitten er gewoon echt op te wachten. Martine heeft een video gemaakt over mijn bevalling. Ik weet niet hoe vaak die al bekeken is. Maar meer dan 100.000 keer, toch? 130.000 ondertussen of zo. Ontzettend vaak. Dus blijkbaar zitten ze erop te wachten. Zo, dit waren weer al onze favorieten van de maand januari. Doe natuurlijk een duimpje omhoog als je die video leuk vond. Vergeet niet te abonneren, het is gratis. En bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei! Ja, prachtig dames. Ja, dit is het. Wat doet je nog voor deze grote camera? Ja, we werden voor mij nog net krek opname die telefoon. Ja. Ik weet nog wat verzinnen. Ja, we zullen nog hebben hoe de Japanners, die ben ik heel goed met camera's. Want ze zijn heel gek op die Japanners. Van die kneuterige plakjes, maar een eigen kleden, dracht, kunst of taal. Nou, elke keer rollen er dan ik weer bussen vol Japanse toeristen hielpen me binnen. Nou, het een
toeristenboom in Hielpen, die het zijn dat hielpen, of uit Japan, die het zijn dat hielpen bij de 30 mooiste dwarpen van Europa. Nou is de stad, dat voor jou is het dan even daar. Maar ja, Tiete Stalman, ambachtelijk meubelschilder, jou krijgen ze altijd een oervlier. Maar hoe zit dat er even van mij uit dat er zo'n hele bus vol met Japanners door de stritten komt? Vertel eens. Dat moet ik een beetje nuanceren. Maar nee, het ben hoofdzakelijk dan ik wel dames die dus echt op ziek... Dat is net minder. Dat is net minder om, nee. Die binnen dan echt op ziek naar een stukje cultuur en met name het schilderwerk. En dat zul je al gauw als ze binnenstappen. Het is een soort herrie. En een soort, in dan de Japanse taal, waar helemaal niks van versteert natuurlijk. En dan was het lauws het schilderen. En op zich is dat geen probleem. Wij ben ik vrij iepen. Maar we hebben wel in de gatenhand, dat begon rond de jaren 80 al, dat de Japanners kwamen en dan willen ze dat zelf kopiëren. Dus ze gaan in Japan zelf schilderen. En op zich is daar misschien ook niks mis mee. Maar ja, wij zeggen, is dat wel de bedoeling zoals wij dan bezig zijn? Maar dan kwamen ze bij jou binnen, in je atelier of in de winkel. Ja. En dan maken ze foto's of vregen ze dan patroon? Nee, Japanners zijn wel vrij correct. Ze vregen dan wel, maar een foto nemen of kunnen we een beetje schilderen zien. En in eerste instantie, in de jaren 90 denk je dat nog wel. En dan denk je, dat kan eigenlijk wel. Maar ja, als ze dat weten, dan komen er steeds meer. En dan heeft op een gegeven moment komt zelf niet meer een schildering daar. Nee. Maar dan heeft Japanners en die gaan naar boven en die willen het schilderwerk zien. En die willen eigenlijk iets zien hoe ze het doet. Maar is dat krijg als maar die Chinezen die een BMW sjuggen en dan voor dadelijk een letter dezelfde BMW maatje? Nou, wij hebben in Hielpen nog net volle Chinezen jongen. Dus, nee. In Amsterdam zien ze dan wel wat toeristen kwijt, met name Chinezen. Nou ja, we zien in Hielpen misschien kunnen ze nog wat komen. Maar nee, Chinezen net. Ik ben hoofdzakelijk voor Japanners die er echt geïnteresseerd in zijn. Ja, wat doen ze er dan mee? Begint het echt nooit te maken in kost dat je werk en inkomen bij Kliks? Dat denk ik net direct. Maar dus juist gewoon dat Japanse dames ben geïnteresseerd in de kunst. Ze gaan natuurlijk bij meerdere schilders in Hielpen langs. En dan gaan ze patroon, ze keepje bijvoorbeeld, een mooi meubel. En dan gaan ze dat gewoon thuis ontleden, zoals wij dan denken. En dan krijgen we een jaar later foto's opgestuurd, hoe keurig als het nijden hebben. En dit zit al hier in deze... Ja, ik heb even wat boeken meegenomen. Ja. De keer waar even zien. Ja. Ik wil ook even naar een filmpje zien. Dat is echt bijzonder. Krijgt hij een van de... Dus Sylvie van de... Hoe heet ze? Sylvie Meijsen? Is het Chirurg iets? Sylvie Meijsen? Die krijgt hij gewoon... Van de Vaart. Uit Japan. Ja. Die komt bij een del en die wil wat van hem. Nou, zie maar. 膨らみます。おー、wow, this old. 時間かかったんじゃない？ Oh, it's beautiful. Hello. 絵付け職人のティタスさんにこの街のトールペイントの特徴を伺います。すごい素敵。ティタスさんの祖父が使っていた。楽しみだわ、南の作品。南さん、黒い絵の具で曲線を描いて。新しいトールペイントができそう。Beautiful. ありがとう。It's fresh. Ja. Nou, het ligt net heel nog op het hielpens, maar... Nee. Nou, ze dingen het wel leuk. En het wordt bij ons zo aankondigd als een beroemd fotomodel uit Japan. En we nemen dat natuurlijk maar aan. Ja. En het weer een hele leuke dame, en het om. Maar dan zitten ze te schilderen en dan komt uiteindelijk heel wat oors, de Hielper Blomkes. Maar dat heet niks. Maar dit is een Japans televisieprogramma dat speciaal bij hem komt. Dus. Ja, dat speciaal bij ons komt. Ik heb het idee dat hier boven dit gesprek een soort van probleem hangen. Dus dat is niet een probleem, dat is toch leuk? Nee, dat is ook leuk. Nee, het is net een probleem. Nee, dat wil ik net zeggen. Maar ik zal straks even de boeken zien lezen en dan kan je zeggen, is het misschien wel een probleem. Pak hem maar eens wat bij. Ik heb hier wat boeken lezen van Japanners die dan letter boeken opsturen en dan zeggen ze van, we zijn aan het heel schilderen geweest. Ik zal even... grappig. Ja, het is eigenlijk heel grappig, maar toen wist ik wel ergens benauwd voor dat ze het te volle hoe nemen, toch? Nou ja, het kan zo wezen dat ze... Want ik krijg foto's van en dat ben compleet interieurs en kamers, dat wordt alle geschilderd. Ik heb hier even een boek, te kan je zien aan de rechterkant hoe ze dus gewoon een vogeltje ontleden. En wat dan later een vogeltje wordt. En ik moet eerlijk zeggen, die dames doen het ook heel goed. Ja. En dit is ik net, dat wil ik direct zeggen, alleen nog van uw zaak dat ze bij Roosje komen. Blijf er maar even wat hier. Ja, er zijn meerdere schilders in Hielpen die bij de Japanners dan ik hoe de vlier komen. Het is ook een verschillende schilderkunst. En het is voor Hielpen dat ze de deuren, maar ze deuren het ik wel met Oostenrijk schilders werk. Ja. Maar je zult complete... Dit is wel mooi. Ja. Hier heb je gewoon een complete kost. Ja, het is gewoon imitatie heel veel schilderwerk. En als ik dit een beetje bezien, dan misschien een schilderbuurt wie mij een vissen vroeger. Nou, dat is deze stijl dan. Ja. Nou ja, ik neem het. Je hebt de Bootsman-stijl, die hebben dan Icoon nog, die hebben Roosje nog een schildering. Dus ik neem het, maar ze komen overal wel. Maar wordt het nou aansnek nog meer? Want de rondleiding is zelfs dat je hem nog bij de 30 mooiste dwarpen van Europa. Nou ja, prima. Ja.
Nou ja, het is, wij kennen wel zeggen, het is wel eens in de jaren 80 jaar tot drukker geweest in Hilpen. In 94 tot 2000 hebben we zelf wel leveranties in Japan gehad. Dus toen kochten meestal echt spul in. Het is de laatste tijd wel wat minder worden. Dan konden ze nog een bussen vol. Maar dat is nog wel een beetje buskus. Nou, dat is een beetje al fut. Maar misschien krijg je een nieuwe opleving. Ik bedoel, het hindert verder niks. En wij staan er ook heel hier vooruit, hè? Want ik zou zeggen, toeristen, kom maar. En dan, nou ja, daar kan je altijd wat om verkepen. Ja. Alleen wat je meer ziet in die boeken, ja, dat is wel een beetje vreemd. In eerste instantie denk je dat net. Nee. Maar later, ja, dan sturen ze die boeken op en denk je, oh, ze gaan dus alles wel kopiëren. En ik moet eerlijk zeggen, ik heb van een van die filmmeisjes heb ik vernomen dat in Japan worden gewoon cursussen op school in Hilpen schilderen. Het is gewoon een vak. Om erbij te hebben als bijvak. Ja, en dat kennen we hier in Nederland net. Dus, nou, een patent op onvregen, de gauw hinnen. Ja, dat is ook wat. Leer het ze dan maar goed. Ja. Hey, hartstikke bedankt. Okay. En nou, laten we hopen dat er toch wat meer bussen dan komen. Ja, dat is wel goed, toch? Voor Hilpen. Jij bedankt, heren. Fijne jong verder. Ja, dit u bent. Jou dank voor het zien. En jou ook een hele noffelijke jong verder. Voelt je al wat beter? Nee. Oh, jonkje toch. Nou, Molin bient. Kattenaaien in een nij kattencafé. Sje, daar knap ze op. Viel me een stuk beter. Nou, mooi.